is een heerlijk geluid als het nog zo nadruppelt. Ja, we hadden dat vannacht ook in de tenten. Oh, ja. En waar let je nou op wanneer je door zo'n bos loopt? Nee, de oudere bomen, als ze mooi oud knoestig zijn, een beetje schuin staan. De dode bomen zijn altijd interessant, zeker als ze geen schors meer hebben. Dus eigenlijk juist de bomen die niet meer in leven zijn. Ja, die het een beetje moeilijk hebben in ieder geval. Ja. Ja, klopt. Oh, ja. Even kijken of hier wat op te vinden is. Je ziet al van een afstandje, nou ja, allerlei verschillende kleuren. Dit bruin, dat is gewoon het hout. Maar je ziet hier allemaal grijze en groenige tinten eroverheen komen. En dat zijn eigenlijk allemaal korstmossen. Het zijn hier bovenaan, dat zijn hele kleine schubjes. Het heet gewoon schubjesmos. Nou ja, dat is een hele goede naam daarvoor, vind ik. En dat is echt een typische soort die op van die hoge zandgronden groeit, zoals hier zo. Op dood hout of hele oude bomen. En dat is een hele goede indicator eigenlijk voor gewoon een heel mooi oud ontwikkeld bos. Kijk, het leukste stuk is eigenlijk net boven de greppel, dus dat wordt een beetje moeilijk. Maar hier zie je wel al het kussentjesmos. Een soort die groeit heel vaak gewoon op de grond in bossen. Maar als het hout echt wel lekker aan het rotten is, dus ook wel lekker zacht is, dan kan die ook op dode stammen groeien. Dat zijn ook weer de interessante eiken om alweer te bekijken. Ja, bomen als dit moeten eigenlijk wel gewoon wat leuks opleveren. Je ziet hier al eigenlijk erbovenop al wat verkleuringen. Je ziet bijvoorbeeld hier zie je een soort, die groeit er bovenop en je ziet al aan de schors dat dit een stukje natter is dan hier. Dus deze vindt vochtige omstandigheden juist heel prima. Dus dat gelopte poederkorst. En zijn broertje, die groeit hieronder. Dat is de gewone poederkorst. Die groeit echt weer op de droge omstandigheden. Dus dan heb je twee soorten die wel heel dicht aan elkaar verwant zijn, maar net een andere niche invullen. Je hebt hier wel aan deze kant, even omheen lopen, een heel scala aan bekermosjes. Een paar soorten die hebben hele grote lopjes. Dat is het vertakt bekermos. En die begint hier net zijn bekertjes te maken. Dus je ziet hier zo'n klein puntje, dus daar moet ik een beetje bij in de buurt zitten. Ja, precies. Een beetje wel aan de buitenkant, dus maar tussen daar en daar. Oké. Ja. Ik ga maar weg. ja, nu heb ik hem. Oké. Ik denk dat dit ook echt een van de kleinste soorten van Nederland is. En hoe heet deze? Het ruigpruikspijkertje. Oké. Maar dat is een hele bijzondere soort. Dat is echt, 3, 4 locaties in heel Nederland is die van bekend. En dit is er dus één van. En je ziet waarom het zo bijzonder is, want waar ga je zulke grote, dikke, dode takken of bomen vinden? Dat zie je vrijwel nergens.